Welkom beste kijkers bij een nieuwe aflevering van Tsunami TV. Ik, Satish Bhagwansi, oftewel Elvis, samen met mijn collega Sharmila Bandhu. Vandaag hebben wij de eer om de band Express hier in onze studio te mogen ontvangen. En Sanjana, zou je misschien iets kunnen vertellen over jezelf? Ja, zeker weten. Ik ben Sanjana, ik ben 20 jaar oud. Ik woon in Rotterdam. Ik heb een moeder, Winika Asarju, en mijn vader, Prakash Malu, die hier zit. En voor de rest heb ik 3 zusjes. 1 zus boven mij, 22, ik 20, de ander 18 en de ander 16. Ze allemaal 2 jaar verschil. Verder, wat doe ik in mijn leven? Ik zing, ik werk, ik heb een bijbaan, ik ben afgestudeerd. En, waarin ben je afgestudeerd? In luchtvaartdienstverlener. Wauw, dus, ja. Die zag ik niet aankomen. Nee. Vertel. Ja, nee. Ik heb een opleiding gevolgd als luchtvaartdienstverlener, gewerkt bij hotel en ook bij de luchtvaart ben ik werkzaam geweest. Dat heb ik dus kunnen afronden. Wat is luchtvaart? Hoe kom je daarin terecht? En muziek, dat zijn 2 andere takken van sporten. Voor de duidelijkheid voor de jonge kijkers. Luchtvaart is meer like stewardess. Ik was werkzaam als grondstewardess. Op de grond bij inchecken, bij de gate staan, etiket. Maar ik kon het niet combineren met mijn muziek. En ik ga toch voor muziek. Dus ben ik teruggevallen naar mijn oude bijbaan. Omdat ik het gewoon, het was gewoon onmogelijk om het te combineren met muziek. Want er waren gewoon weekenden dat ik niet sliep. Dat ik doorging voor optreden, dat 4 uur 's nachts had ik dan een nachtdienst bijvoorbeeld. Mocht ik door tot en met 1 uur 's ochtends. Dan eventjes slapen, eigenlijk niet slapen, want het is klaarmaken, mooi maken. Doorgaan naar optreden voor de zaterdag. En dan heb je de zondag soort van om uit te rusten als je niet ingepland bent. Maar ik was altijd ingepland. Dus soms was het 2-3 dagen niet slapen voor mij. Ik heb het even volgehouden, dat was leuk om het te ervaren. Maar dan heb ik het ook gehad, want ik ben toch gaan kiezen voor muziek. En hoe ik dat achter me heb gelaten, ben ik kunnen gaan voor muziek. En zo heb ik de mashups uit kunnen brengen. Heb ik me echt kunnen focussen op het muziek, zo te zeggen. Vergeet dus af en toe niet te ademen. Ja, ik praat snel. Hè, veel. Het gaat heel snel. Ja, ik hou van sport. Ik heb ook op karate gezeten voor een aantal jaar. Maar zelfs dat is ook zo heel veel minder geworden, ook door muziek. Want afgelopen tijd hebben we heel veel optredens gehad. Ik had me heel veel moeten focussen op videoclips, op nieuwe nummers. De nieuwe CD is ook uitgekomen. We zijn in oktober naar Spanje geweest. Vervolgens was december Suriname tour. Daarna zijn we in maart naar Suriname geweest. Dan vervolgens in mei weer naar Suriname geweest. In december was weer een clip uitgekomen. En net daarvoor in juni weer een andere clip. Dus dat was constant doorgaan. Heel het jaar zijn we gewoon doorgegaan met alles. Ook de nieuwe nummers, nieuwe liederen leren, weer de CD. Dus het was, alles was op, we moeten door. Dus zo zijn andere dingen weg gaan vallen. Zo'n beetje, maar nu is het weer wat rustiger geworden. Ook al staan er weer andere dingen gepland, maar we moeten een beetje proppen, om het zo te zeggen. Ja. Maar je zegt gewoon heel duidelijk gekozen, maar ik heb een beetje gekeken wat ik kon vinden over jou. En wat mij ontzettend, wat mij gelijk al raakte, is de weddenschap die je met je vader had toen je 13 was. Ja. En dat je zei, pap, je vader al bekend in de muziek zien. En dat je zei, pap, als ik mijn karate toernooi win, dan ga ik een liedje opnemen. Yeah. En daar wil ik wat over horen. Want hoe reageert je vader dan? Want kijk, je vader komt uit die muziekwereld. Maar 4 dochters is toch een ander verhaal, lijkt mij. Ik denk dat het anders was. Anders? Ik had een belofte gemaakt. Ze was geselecteerd voor een soort van Europese kampioenschappen. Ja. En dat gevecht zou in België plaatsvinden. Was hij heel van zingen, op banken gaan staan en herrie maken in huis. En ik had gezegd, als jij die wedstrijden, die toernooi mocht winnen, ga ik jou in de studio brengen om een liedje te zingen. Want ze wilde heel graag in de studio. Voorbeeldfiguur was Lady Kavida, nog steeds Miss Romy. Heel de tijd op optredens komen, al viel ze in slaap. Maar zodra Romy zong, Miss Romy zong of Lady Kavida, was ze weer alert. Wow. En zodoende heeft ze die toernooi gewonnen. Ze werd kampioen in haar categorie. Dus en zodoende zijn we in de studio beland. Ja, dat is echt zo. En ik ben altijd op zoek naar van wat is die kracht erachter, hè? Ja. Want je kan nog zo talentvol zijn, maar je hebt elkaar nodig. Wat jij net Wat mijn kracht is gewoon hij. Ja. Mensen vragen hoe kan het, hoe dit, hoe dat. Ik weet ook niet antwoord geven, want hoe ga ik zeggen, ja, hij. Weet toch? Maar in principe, mijn kracht is mijn vader achter mij. Alles wat ik doe, heb ik van hem geleerd. Wat ik zeg op het podium, heb ik van hem geleerd. Hoe ik me moet gedragen, heb ik van hem geleerd. Hoe ik bepaalde bewegingen moet vermijden, ook van hem geleerd. Hoe ik ruzie moet maken, ook van hem geleerd. Discussies, ook behind the scenes. Achter een mashup, je moet eens weten hoeveel ruzie eigenlijk achter een mashup heeft gezeten. Om mijn teksten, om bepaalde dingen dat ik wil. Ze zegt ruzie te waren
positieve discussies. Want ja. Zij vindt iets anders leuk, ik vind iets anders leuk en ik ben degene die in het publiek staat. En dat het, Mr. Black ook, ze staan met 10 mensen op de bühne, op het podium. Mm-hmm. En dat maakt 20 oren, 20 ogen, ja. Die vergelijking maken. En je staat in de zaal met 100 mensen, publiek, 100 mensen lijkt leeg, lijkt weinig. Maar het zijn 200 oren, 200 ja, ogen. En als 50 oren en 50 ogen dat al afkeuren, hebben ze er al verloren. Ik bevind in het publiek. Dus meestal zoek ik niet meer gelijk. Heb ik... Ja, je hoort een jongere ding erin en je hoort ook een oude ding. Je hoort mijn nummerkeuzes zijn oud. Maar je hoort hoe die beat is gemaakt. En bepaalde dingen wat ik mix in het Engels. Want mijn ding is Engels, zijn ding is Hindoestaans, zeg maar. Dus hij helpt me met het Hindoestaans. Want zo sterk ben ik niet erin. Maar ik mix mijn Engelse dingen en hij gooit zijn goede Hindoestaanse dingen. Zo mix het met elkaar. Dus zo is zeg maar... zo ontstaan de mashups telkens. Gewoon ideetjes. En mengen. Hij keurt mijne af, ik keur de zijne af. Uiteindelijk denken we, laten we samen één vormen. We mengen alles. Want ja, het is gewoon afgekeurd. Want ik ben de jongere versie, hij is de oudere versie. Twee verschillende stijlen. Maar we zodoende zo mooi weten te mixen. Ja, en één stijl van weten te maken. Dus that's the creation of mashup right here. Ja, en ik vind dat echt een ongelooflijke kracht hebben. Want ik heb... Een van je eerste liedjes geluisterd en daar kwam een stukje beter Ghana doorheen. Je spreekt geen Sanami. Nee. Dus je hebt dat gewoon op gevoel gedaan en begeleiding van mensen heb je dat gezongen. Maar ik vond dat het sterkste stukje in dat lied. Ze heeft het best gedaan, want ik ben het eerlijk mensen en dat is die ruzie. En meneer Mr. Black is een van de oude garde samen met Mukis, die vandaag ook niet aanwezig is. Mm-hmm. Muka Black. En ik heb ook veel gekeken, veel geleerd, veel adviezen genomen. Maar op Sanjana terug te komen, is ze heeft haar best gedaan en er zijn nog veel correctiepunten. Ja. En daar zijn we bezig samen en dan zeggen we samen zijn we sterk. En wat ze daar in het begin zei, achter haar staat niet alleen ik, staat de hele band, dat is Express, dat staat Mr. Black erachter, staat Muka en de muzikanten. Want als het muziek niet goed is, mag je de sterren van de hemel zingen. Dan wil je kontje bayawe, kontje sunawe. Dat is net als bij voetbal. Maar Elvis is voetballer. Als je die ballen niet krijgt, die paas niet krijgt, ga je niet scoren als spits. Kan je ze niet scoren? Dat klopt, dat is waar. Dat is de kracht een beetje achter ons allen. Ja.
Die primeur is er, dat ik ook de geluidsman ben, bandleider, probeer te zijn. Maar we behandelen elkaar als vrienden, als matties, omdat we zo lang al bij elkaar zijn. Dus. Zo lang is, hoeveel jaar? 10 oktober 2010 mm-hmm. is het op zijn kantoor en zijn locatie een bespreking gehouden. En sinds die dag heb ik, zeg maar, de band overgenomen. Ja, maar de band was voorheen, had het een andere naam? Had een andere naam. Indian Express. Indian Express was dat was toch? Onder een andere bandleider. Ja, ja was daarvoor, het, ja, klopt. Was het overgenomen door weer iemand anders. Dat was het Express. Dus gewoon, je las het gewoon als Express, maar het was met de X. En, mm-hmm. en de laatste twee waren dubbel Z. Dubbel Z. Waar er gewerkt wordt, zijn er ook problemen. Ja. Ja. En om dat op te lossen, heeft de meerderheid mij naar voren geschoven. Van Toeker, we hebben vertrouwen in je. Ik had geen verstand van management. Ik ben eerder een geluidsman. Maar we hebben het samen gedaan. Mooi. Dan gaan we nu naar Bahia Sanjay Balden. Beter bekend als Black. Bahia Black, kunt u ons vertellen en aan de kijkers van wie uw vader en wie uw moeder is? Ja hoor, zeker. Mijn naam is Sanjay Balden. Mensen kennen me als Mr. Black. Mijn moeder is familie Ori van Leiding 9, waar ik heel erg trots op ben. Ik ben ook van Leiding. Ik ben van Leiding 17. Oké. En mijn vaders kant is familie Baldan, 4 kinderen weg. Ik ben 41 jaar en ik hou van muziek maken. Ik hou van mensen entertainen. Ja, door de week heb ik een baan. Ik werk in het zwembad als badmeester. En, ook hartstikke leuk. Ik ben er ook heel blij mee. Mr. Black, hoe was uw schooltijd? Mijn schooltijd was echt waanzinnig. Ik was vaker thuis dan op school. Dat vind ik eerlijk. Wat zorgde ervoor dat je vaker thuis was? Wil je dat ook vertellen? Ik zei tegen moeder altijd van... ik ben gewoon vrij halve dag. De leraar is ziek of verzinnen we wat. Oh, vandaar dat je moeder zo lief is. Want je moeder geloofde je altijd. En op een gegeven moment toen... ik heb echt een hele leuke tijd gehad hoor op school. Ik heb het ook met veel pijn en moeite ook afgemaakt. Echt waar? Tot welke klas ben je gekomen? Ik heb mijn detailhandel heb ik afgemaakt. Ja. En toen was ik er ook klaar mee. Op een hele jonge leeftijd zeg maar in aanraking gekomen met muziek. En waardoor ik al heel snel bij mezelf had van... Dit wil ik echt ook later doen. Ja. En mijn andere collega's en klasgenoten die gingen eigenlijk administratie doen en ik ga dit doen, ik ga niks doen. Waar kwam jouw inspiratie? Ik ben eigenlijk als rapper begonnen, maar ik heb eigenlijk altijd van Beta Ghana gehouden. Mijn voorkeur is eigenlijk vanaf heel jongs af aan, is Radio Sugalam eigenlijk degene geweest die mij echt heeft geïnspireerd. Ja. Je was een van de eerste die eigenlijk weer met die Beta Ghana in de scene kwam, toch? Fasiel is eigenlijk de, om het maar even zo te noemen, de grondlegger geweest. En toen dacht ik zoiets van, maar dit vind ik ook leuk. Ik ga het ook proberen. En dat ben ik eigenlijk gaan doen. En eigenlijk blijven doen. Ik weet dat bij Ghana is een cultuur, hè? Is verbonden met onze cultuur. Speelde dat ook een rol, dat je dacht van, ik moet daar een bijdrage aan leveren om dat in een nieuw jasje te steken? Of was het gewoon puur zoiets van, ik zie een kans van wie ik ben als artiest en het ligt me gewoon goed? Ik denk dat het beide is geweest. Ik denk dat ik ook bij mezelf zoiets had van, hoe ga je dit naar voren brengen, zodat het toegankelijk wordt voor iedereen? Ja. Want ik had ook bijvoorbeeld kunnen kiezen om met Dhol, Harmonia en Dantaal zeg maar, zo aan de slag kunnen. Ja. Maar het leek me juist leuk om als een complete band hetzelfde nummer, maar dan anders arrangeren en een ander jasje zeg maar, omgooien. En wat was het eerste nummer? Wat kwam als eerste uit? Ik denk dat dat liedje is geweest van Rani Bechari. Ja. Ik denk dat een beetje de... Kan je daar een stukje van laten horen, Bhai? Bakula jo baitha jhaad me sidri ke aasa lagai ke sidri ke aasa lagai ke sidri bechari dub gai re sidri bechari dub gai aur bakula be aasa ho gaya. Dankjewel. Dankjewel. Dat schudt je zo even uit. Ja. We moesten eventjes zoeken, maar we hebben het weer gevonden, want het zit er gewoon. Ja, ik denk dat het nummer ook een beetje de doorslag is geweest. Hoeveel jaar is dat ongeveer geleden dat je hiermee kwam? Ja, 2002.
Ja, toch 17 jaar. Ja. Ja. En het leuke ervan is dat je als je na 17 jaar, als we nog ergens gaan optreden op een bruiloft of zo, dat nog mensen komen en die zeggen van, wil je alsjeblieft dat nummer spelen? Ik vind het leuk om alle soorten muziek te maken en daardoor wil ik ook alle soorten liedjes ook zingen en van verschillende stijlen, talen. We zijn zoveel jaren nu verder. Ja? Wat we met de jongeren hebben gedaan, die nemen het over en dat ze dat voortzetten. Mag ik even inhaken? Ik weet dat hij heel bescheiden is. Ik heb ook heel veel mogen meegenieten, omdat ik als geluidsman van Indian Express, ik kwam uit Suriname, 96, ik werd gevraagd voor Indian Express, waar hij al met zijn nummer kwam later en mee mocht reizen naar Suriname. En 15 jaar terug heeft hij, nu nog steeds, was hij 15 jaar jonger, heeft hij ook video's gemaakt, misschien is hij het vergeten. Hij is al een keer met Dhoti kurta gekomen. Oh, echt? Een keer met korte broek. Een keer hebben ze hem in de zaal helemaal bijna leeg geplunderd. Dat zijn shirt alles weggetrokken wordt. En dat hij op de bühne, wij gingen naar Mr. Black zoeken. Mm-hmm. Was Mr. Black. Hamlok bolilog. Hij was zo flexibel. Dat hij gewoon op de bühne plotseling in Nis. Gewoon op de bühne ergens met mensen aan het dansen. Zo kon je koje. Dus... U maakte net een opmerking, een generatie terug. Inderdaad, dat wat bijvoorbeeld Sanjana nu meemaakt, heeft hij al 15 jaar terug meegemaakt. En nu nog steeds, waren we 4 jaar terug, is die stempel gebleven. Want dat is het wat je achterlaat, moet je ook kunnen onderhouden. En dat heeft hij al die tijd gedaan door leuke pokoes, leuke nummers, leuke arrangementen uit te brengen. En ik ga niet schromen om de naam te noemen, Sanjay Jagbundan. Zeker. Ja. Dankzij hem. Hebben wij ook furoren, hebben we locaties gekend, hebben we buitenlandse toertjes meegemaakt. En ze zeggen, muziek is voor eeuwig, maar het onderhouden, dat kan zo afgelopen zijn. Mm-hmm. En alles is voor een tijdje, dat heeft zijn tijd gehad. Het was een ander tijdperk, met blazers, met Black, met Shekhar Kumar, die we nog steeds kennen. Met een Harold Hasselbank was toen, met de Indra Neel. Maar... dat wat ik zei, Mr. Black en Mooka, die zijn die kambas, die zijn gebleven met mij erbij. Zijn wij een van de drie oudsten in de band. En we bemiddelen. Ik overleg heel vaak iets met Black. En als hij niet bereikbaar is, op dat moment is hij aan het babbelen met Mooka. En dat maakt dat het sterk is, in bandbelang. Ben je zo opgevoed met de muziek? Ja, ik mag met heel veel trots zeggen dat mijn vader... in zijn tijdperk, in zijn tijd, zeg maar de jaren 60, 70, een van de grootste geluidsmannen was. Maar mijn vader leeft nog. Hoe heet hij? Mahinder Malhoe. Hij heeft zijn eigen geluidsbedrijf gehad. Hij heeft in het verleden van Wijlen Mohammed Rafi, met heel veel trots, Wijlen Kishore Kumar, Mannade, Mahinder Kapoor, die allemaal overleden zijn. Heeft hij geluid verzorgd. Echt hoor? Op het jaarbeursterrein, als zij naar Suriname kwamen, deed mijn vader het geluid. En ik heb een oudere broer die dat overgenomen is, Dinesh Malhoe. Ja. Van wie wij allemaal het werk geleerd hebben. We zijn met 4 broers. En hij is, na mijn vader, heeft Dinesh overgenomen. En Dinesh heeft daarna shows gedaan. Een andere generatie, Kumar Sanu, Udit Narayan, KK, Sean. Dus zo is het. Gebleven. Mijn broer is een organisator geweest in Suriname. Nog steeds doet hij shows. Dus het ondernemen zit een beetje in ons. Nou, dat we gaat gedaan. Wel best wel terug. Maar als je zegt, Mannade, dat is de plaat die mijn moeder draait. Ja, dat maakt op die generatie echt wel indruk. Hij heeft foto's thuis liggen met trots. Kumar Sanu is thuis geweest voor shows. Zo'n Nigam geweest. Ze zien foto met mijn vader en vragen ze, wie is die man daar? Die naast Mohammed Rafi staat. Ja. Dan wijst mijn broer, dat is mijn vader in zijn jonge jaren. Gelijk zie je hun toon en lichaamsbeweging, hun lichaamstaal veranderen. Want hun hebben Rafi nooit gekend. Nee. Kishore nooit gekend, want India is veel te groot. Dus het zijn kleine dingen en zo gebeurt het. Maar hoe het komt dat zij zo vrij ontwikkelt? Jouw show in Suriname, dan kijk ik hoe jij vrij presenteert, zelfverzekerd. Ja. Mijn geluk is vooral dat ik heb mogen zingen in een hele ervaren band met hele muzikale zangers, om het zo te zeggen. Want...
ik zou dit nooit zijn. Ik denk dat ik dit nooit zo zou zijn als ik in een andere band zou zitten. Of als iemand anders, bijvoorbeeld mijn vader, geweest zou zijn. Want wat ik nu doe, ben ik op alle punten gecorrigeerd. Wat ik nu ben, komt door hem. En vooral hoe ik zo zelfverzekerd ben, is vooral door Mooka en Mr. Black. Ik zie hoe ze praat. Ik heb jarenlang gezien hoe hij entertaint. Hoe hij gewoon durft. Hij doet wat hij denkt en hij staat er gewoon. Hij denkt gewoon, Black is Black. Op dat moment, dat denk ik. Ik weet niet hoe hij denkt. Maar wat ik zie dan, is meer van, Black is Black. En dat wou ik ook zijn. Ik dacht, ik wil gewoon, ik zie zoveel mannelijke entertainers. Ik dacht, ik zie weinig vrouwelijke entertainers. Ik zie heel veel goeie die heel goed zingen, maar echt entertainen. Net als wat hij doet, is awesome. Gewoon geweldig. Is echt, ik krijg gewoon watertanden van als ik naar hem kijk. Nog steeds hoor. Hij geniet, hij maakt de show en hij is weg. Klaar. Hij laat zijn stempel dus achter. En dat is wat ik altijd heb gewild. En daardoor heb ik de begeleiding kunnen krijgen van papa. Dat is natuurlijk ook wat mijn vader voor mij heeft gewild. Dus los van alleen zingen. Mm-hmm. Het complete plaatje proberen te worden. Waarmee ik nog steeds bezig ben. Want het is nog lang niet waar het moet wezen. Nog lang, lang, lang niet. Maar mijn geluk is gewoon dat ik tussen de oudere generatie heb mogen opgroeien. Want kijk, ik ben niet altijd mee eens geweest. Met Hindoestaanse liederen bijvoorbeeld. Maar ik heb het toch moeten doen door die push. Door die push, push, push. Want ik ben van de jongere generatie. Ik ben meer van, je gaat uit, maar kan die huur niet betalen. Bij wijze van, ik zing die liederen totaal niet. Door mijn vader heb ik meringue gezongen. Heb ik de oude publiek kunnen betrekken. Zodoende met de jaren mee. Wat meer ervaring mocht ik mijn nummers zingen. Zoals work, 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 work. Bij wijze van, dan heb ik mijn nummers ook mogen doen. En zo zijn ook de cd-nummers gaan mengen. Oud, jong, oud, jong. En wat ik al zei, zo is de mashup uiteindelijk bestaan. Dat is die mashup. Dit is die mashup, zeg maar. Dus ik ben zo blij dat ik met Mr. Black en Mooka heb mogen opgroeien en mee heb mogen kijken. Ook qua musicaliteit met Oom Hans in de band. Die zit al zo lang in de band. Oom Jana, zo'n goede bassist. Oom Hans is de keyboardman. Die mij zo begeleidde. Die met mij de duren gingen vasthouden. Toonladdertjes gingen maken. Want ik kon heel veel dingen niet. Waarvan ik nu denk, het is zo makkelijk. Denk ik nu van, hoezo had ik er zoveel moeite mee? En dan gingen ze echt akkoorden voor me aanhouden. En ik mocht het minutenlang zingen. Opnieuw, tot ik het kon voelen. Careful whining on me. Careful whining on me. Careful whining on me, boy. Ik kon dat niet. Ik kon het gewoon niet. Je doet het dus, nu prachtig. Ja, dus nu gaat het zoveel zal spreken. Maar nu denk ik terug van, hoezo had ik er zoveel moeite mee? Hoe kan het? Hoe kan het? Denk ik gewoon, zij gewoon kilometers maken. Hun die met me blijven bij de oefening. Ja. Constant maar doorgaan. Boos worden van, je huiswerk niet gedaan, maar ik kon het gewoon niet. Ik was ook echt heel jong. Ik was 16 jaar toen ik begon in de band. Dus ik was super jong. Ook mijn podiumervaring is alles eng. Thuis kan je de sterren van de hemel zingen. Zing wat je wilt. Je bent like Beyoncé, zeg maar. Maar als je op het podium staat, moet je met zoveel dingen rekening houden. Met monitor, met druk om je heen, met de zenuwen. En niks gaat meer zoals je het had gepland. Zoals je dacht dat het zou gaan. Alles gaat zo anders. Dus podiumervaring had ik nog zoveel moeten opdoen. Want ik heb dat nog nooit gehad. Dus ik ben gelijk in het diepe gegooid. In zo'n goede band. Express. Dus ik was altijd fan geweest van Mr. Black. Van Mooka. Vooral van Mr. Black. En dan opeens sta je daarnaast. En ik zo klein. En dan kijk ik links rechts. Ik herinner nog die optredens. Ik keek zo links rechts. En dacht, wow. Sta ik hier? En tegelijkertijd kijk ik naar een video van jou op YouTube. En dan zie ik al die kleine kinderen die jouw naam roepen en met jou op de podium. En dan begin jij te dansen. Dus er zijn heel veel kinderen die graag willen zingen of artiest willen worden. Maar hebben dat talent niet. Maar vinden het wel leuk om naar een talent te kijken. En dat is ook een hele belangrijke rol. Hè? En dat zie je ook bij die kinderen in Suriname. Althans, dat zag ik. Maar ook wat andersom. Want je zegt, ze hebben dat talent niet. En je weet toch, daardoor kunnen ze het zeg maar niet doen. Maar het is ook andersom. Sommigen hebben dat talent juist, maar worden niet ontdekt. Want ik ken heel veel mensen die zo goed zingen, die zo goed kunnen entertainen. Maar krijg je er de mogelijkheid voor? En daar ben ik ook heel dankbaar voor. Want ik ben niet de beste entertainer. Ik ben niet de beste zangeres. Nog lang niet. Want als ik om me heen kijk, zie ik zoveel goeie. Het is maar dat ze de mogelijkheid niet ervoor hebben gekregen. En dat is waar ik dankbaar voor ben. Dat ik de mogelijkheid heb gekregen. Nou, ik denk om dat toch je nu in de band te zingen. Ik denk dat je nu iets te bescheiden hebt. Nee, dat is niet zo. Het is wat het is. Ik denk dat je gewoon heel trots mag zijn. Ja. En ik denk dat je ook gezien jouw leeftijd, dat je een heel mooie toekomst hebt. Wegens omstandigheden hebben wij vandaag Mooka. Niet in onze uitzending, maar om hem toch erbij betrokken te behouden, hebben wij een heel leuk stukje muziek van hem. Paris, aaj aisa mauka phir kahan milega, hamare jaisa dil kahan milega.
dico, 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 per i primi peri. Yo, is everybody happy? देखो ये परियों की टोली मीठी मीठी जिनकी बोली क्या चांद पर रंग जमाए जलवों की ये आंखें चोली देखो ये परियों की टोली मीठी मीठी जिनकी बोली क्या चांद पर रंग जमाए जलवों की ये आंखें चोली आज ऐसा मौका फिर कहां मिलेगा देखो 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 आई ब्रिंग इन पेरिस आई ब्रिंग इन पेरिस आई ब्रिंग इन पेरिस आई ब्रिंग इन पेरिस जापान लविंग टोक्यो देखो वो गोरी गोरी राहें हमको इशारों से बुलाए कितनी रंगीन है फिजाएं जापानी परियां मुस्कुराए देखो वो गोरी गोरी राहें हमको इशारों से बुलाए कितनी रंगीन है फिजाएं जापानी परियां मुस्कुराए ले गए दिल गुड़िया जापान की ले गए दिल गुड़िया जापान की पागल मुझे कर दिया पागल मुझे कर दिया Mogen we wat weten van jullie persoonlijke droom? Wat zou jullie nog graag willen bereiken of willen doen? Ik heb altijd een goede... Ik wilde altijd een geluidsman. Ik ging altijd opkijken tegen mijn oudste broer in Suriname. Ik ben in Suriname opgegroeid. Ik ben daar geboren. Je had voorheen de Amos-hallen. Waar Nadim Khan, Weilen, Nadim Khan, Shahid hun shows gegeven hebben. En dan ging ik als klein mannetje helpen showen. En totdat ik dat ook een keertje mocht doen. En daarna kwam NIS. Ging ik groeien. Ik kreeg de draai om mijn oren ook van Kakarega. En mijn wens, mijn droom is... Ik heb altijd opgekeken tegen één muziekformatie. En die opmerking maak ik. Hun kunnen het beamen. Kassaaf. De muziekformatie Kassaaf heb ik ooit willen mixen. Mm. Ik wil ooit geluid doen voor die band. Is in Suriname gekomen 3 keer. En ik stond daar... te popelen, ga maar hard bijje eisen. Niet dat ik, dat ik het beter goed kan. Nee, of maar... beter, maar ik had het gevoel dat ik het toch beter kan. Die geluidsman daar zit te drinken, heb je popcorn eten. Maar ik vond dat die snare niet goed klinkt, die kick niet goed klinkt. Maar je krijgt de kans niet. Dat voorbeeld wat u net wat zij zei. Ja. Ik sta daar voor mijn gevoel als beter geluidsman. Ik ben een keer naar Ahoy gegaan. Mm-hmm. Met die intentie. Misschien vragen ze me om te mixen. Dan sta ik langs die dranghekken om te kijken hoe ze het geluid doen. En ik zie dat er bepaalde dingen fout gaan. Ik hoor het. Geluid is horen. Zolang je gehoor goed is, kan het technische gedeelte gedaan worden.
Dus mijn wens is nog steeds, als de ruimte ervoor is, een keer de muziekformatie Kassaaf geluid te zetten. Omdat ik denk dat ik dan misschien ontdekt word door die Fransen van op oude dagen, kom, we nemen je mee. En wat maakt dat een uitzonderlijke band? Hun muziekstijl. Dat is die wat... zoek. Ja. Het agressieve. Zo klasse kicken, man. Echt, die, ja, hoor je die bas, die loopjes, die kick, snare, veel drumwerk. Ik ben redelijk ritmisch aangelegd. Die drummer maakt fouten. Ik kan alleen niet zeggen wat hij fout heeft gedaan, maar ik zeg hem wel precies waar hij die fout gemaakt heeft. Dat is een verschil. Ik kan hem niet corrigeren. Kito vals gelen, maar hem wilde bij precies toen had hij niet fout gelen. Maar wat hij fout gedaan, weet ik niet. Zijn specialiteit is iets anders, mijn specialiteit is anders. En Kassaaf heeft een heel andere vibe, een heel andere sfeer. Je raakt in een trance, is heel andere muziek. Een uur lang is dat. En we zingen hun pissimist, oké. Alles spelen ze. En hij heeft ook gezongen, Juan Luis Guerra is hoog gegrepen. Maar Kassaaf heb ik 2 keer, 3 keer, 4 keer van dichtbij meegemaakt. Maar Mokanamilal. Elk jaar proberen wij een treetje hoger op muziek te maken. Maar we worden ook elk jaar een jaartje ouder. Vandaar een beetje verjongen in de band. Nieuwe drummer, nieuwe gitarist. Sanjana is erbij gekomen. Met Black, met Muka erbij, met ons proberen we een concept te zoeken dat toch aan geaccepteerd wordt. En blijkbaar wordt het geaccepteerd, want de cd's verkopen goed, de optredens gaan goed. De boekingen komen eraan, zijn al voor 2020 al redelijk goed geboekt. Dus als je goed doet, krijg je goed. Maar mooi budget, maar je een boeker dat ik heb vind. Dus ik ben de muzikant in het bijzonder, mezelf. En God ook dankbaar dat het goed gaat. Bhai Black, ik heb nu gehoord van Bhai Prakash. Wat zijn uw plannen eigenlijk? Hoe ziet u het? Ik zou gewoon het liefst gewoon heel lang muziek willen maken. En als je dat wil doen, dan als ik moet kiezen voor wat mijn toekomstplannen zijn, is eigenlijk zo lang mogelijk gezond blijven. Wij keken naar Ram Dee Chai toe en naar Radio Sim Galam. En nog steeds kijk ik daarnaar. En ik hoop dat de generaties hiervoor, die gaan komen, dat zij dan het voortzetten. Het voortzetten, weet je. Ja, want dat hebben wij ook eigenlijk met z'n allen. Dat doen wij eigenlijk. Kijk, vroeger, als je Beta Ghana luisterde, of er werd gedraaid, hadden de jonge generatie een soort schaamtegevoel, weet je. En zeker als je nog vrienden over de vloer had, of weet je, ja, terughoudend. Maar, met jouw ouders zaten zij ook in de muziek? Weet je, ik zoek hem nog steeds. Wie bij mij in de familie? Ik heb eigenlijk helemaal niemand. Talent. Buitengewoon talent. Die twee dingen tegelijkertijd goed kan doen. Het Engelstalige en het Hindustaans gedeelte. Daar zijn er weinigen van. Ja. En daarom dat respect van mijn kant ook naar hem en iedereen. Ik denk dat je in die tijd, dat je gewoon op het juiste moment, op de juiste plek was, met de juiste mensen om je heen. En dat je er zo goed in bent gerold. Dat denk ik. Soms word je geroepen voor iets. Ja. En dan kan je het niet direct terugvinden. En dat zijn vaak ook de moeilijkste dingen, want je gaat zoeken om je heen. Je denkt, ik kan het niet plaatsen. En dan komt het talent los en dan sta je ineens in een bühne in Suriname. Ja. En ook heel mooi dat je zegt van ik wil het meedragen, meebrengen naar de volgende generatie. Want ik denk dat jij daar ook de juiste persoon voor bent. Ik hoop het. Nou ja, tot nu toe heb je het wel gedaan. Ja. Het zou jammer zijn als het Hindustaans muziek, dat bij Tagana gebeuren, als dat zou verwateren of zo. Weet je. Dat is toch denk ik onze roots ook. Ja. En ja, dat zou gewoon echt heel jammer zijn. Ja, maar dat zie ik niet zo gauw gebeuren. Jullie zijn voorbeelden voor de jongens die nog opkomen. Ik zie de opkomende jeugd ook, zeg maar, al het horizontaal spelen eigenlijk, weet je. Ik zie kindjes van 1, 2, 3 jaar, zie ik al die een pianotje krijgen. En dan zie je daar al talenten ontplooien. Ik denk dat het ook te maken heeft is in de tijd waarin we nu ook leven. Hè. Nu worden er ook echt, weet je, voor muziek en met kinderen worden er subsidies opengetrokken, weet je. Kijk, vroeger had je niet... Het was allemaal zo minimaal met je budget, weet je, als je nog In onze tijd was je nog met een cassette recorder bezig, toch? Ja. Ja, maar ook met muziekscholen, weet je. Vroeger, als je beide ouders gewoon een goede baan hadden, en dan kon je naar een muziekschool om, weet je, daar iets te doen. En nu zie je gewoon steeds meer muziekscholen die ook vanuit subsidies, weet je, werken, waardoor het ook toegankelijk wordt voor mensen die een minder inkomen hebben, maar toch hun kind... Ja. Maar hele mooie ontwikkelingen. Ja, zeker. Maar Black, heb jij ook kinderen? Ja, ik heb ook kinderen. En de ene speelt gitaar. Die is 12 jaar. Een jongen. En die zit op gitaarles. En ik heb ook een dochtertje van 9 jaar. Die zit op harples.
Oh, dus wel muzikaal zijn ze ook nog wel bezig. Mijn vrouw die geeft, die is harpiste. En die geeft harples. En vandaar dat de jongste dan ook... We proberen haar in ieder geval een beetje wat mee te geven. Ja. Wat is dat wat je zo speelt, toch? Ja, dat is een fantastisch instrument. Ja. Het is alleen al een kunstwerk om naar te kijken, vind ik. Ja, ja, dat is het ook, zeker. Een moeilijk instrument. Ja, heel moeilijk. Maar ben jullie thuis? Komt het wel eens voor dan dat jullie lekker als gezin zijn aan het jammen zijn? Of? Het komt wel eens voor. We proberen het wat vaker te doen. Alleen, we zitten nu ook in een tijd, weet je, met gamen en allemaal schermen. En weet je, het is best wel moeilijk om een kind ook tegenwoordig te motiveren om te zeggen van, hey, zou je het niet leuk vinden om iets met muziek te doen? Een kind kijkt altijd op naar een ouder. Ja, mijn dochtertje die houdt ook heel erg van zingen. En dat zie je ook wel aan haar, dat ze daar ook, denk ook dat ze daar ook echt wat mee gaat doen later ook. Maar dat is iets wat je als vader stimuleert? Veel ouders maken die fout ook, is dat ze hun kind ergens iets op willen zetten of doen wat ze eigenlijk zelf leuk vinden. Snap je wat ik bedoel? Ja. Je ziet heel vaak, hoor je of zie je niet, dat vaders hun kind op voetbal zetten omdat ze het eigenlijk zelf leuk vinden. Terwijl dat kind het niet. Terwijl dat kind vindt het eigenlijk helemaal niks. Ja. Nee. En ik vind van, kijk naar je kind, je kent je kind. Ontdek wat hij eigenlijk leuk vindt en focus daarop. Ja. Weet je, ik kan ook bijvoorbeeld, als mijn dochtertje bijvoorbeeld dat zingen helemaal niks zou vinden, zou ik haar ook niet daarin stimuleren van nee, maar je moet. Of nee, want je gaat alleen, het gaat averechts werken. Terwijl als je de kracht eruit haalt van hey, ik zou heel leuk vinden dat je misschien op voetbal zou gaan of zou gaan zingen, maar ik zie dat je turnen zo goed doet, ja, dan waarom zou je dan... Ja. Voor het andere gaan kiezen als je weet dat je kind eigenlijk dat leuk vindt. Put your rings up, everybody come and put your rings up.
propaka, respecti de prada na ala sisa. This is for the people who want to get freaky now. Freaky now, freaky now. अगर तुझे जी भर के कर ले प्यार जीना है दिन चार यहां खुश होके जी ले यार करना है कुछ अगर तुझे जी भर के कर ले प्यार क्या तेरा क्या मेरा भुला दे मेरे यार क्या तेरा क्या मेरा भुला दे मेरे यार गोरों की ना कालों की दुनिया है दिल कौन हो तुम? रिश्ते में तो हम तुम्हारा बाप होती है और नाम है ब्लाका. En de grote kracht is dus dat je elkaar aanvult en weet te inspireren. En ook heel belangrijk, kritisch blijven. Want het is heel makkelijk in het succes om dan te gaan dagdromen en denken, ik ben er al. Ja. En dan word je op een gegeven moment wakker en heb je geen boekingen en heb je niks. Ben ik persoonlijk een felle tegenstander van. Ja. Dat je er al bent. Ja. Nee, precies. Nog steeds word ik gecorrigeerd door mijn pa. Wow, dat is toch mooi? Afgelopen zaterdag was hij toch een event plaatsen. Ja, ja, ja. Hij zei iets van, na mooi zo na, moet ik mijn kontje. Maar hij kon niet zeggen wat. Mm. Maar omdat door de tijden heen is hij ook iets minder gaan horen. Zijn hoogfrequenties zijn minder geworden. Maar hij begon dof zo na. Dus hij wilde meer hoge tonen horen. Mm. Maar dat respecteer ik ook. Want zij zitten in het publiek. Hun corrigeren ons. Door hun hebben we die boekingen. En wat hij net zei, even terugkomen. Het is moeilijk om kinderen tegenwoordig te begeleiden met het digitale tijdperk wat ze nu hebben. Als je internet, bla bla, ze zijn zo druk met hun telefoons. Geen tijd hebben, ze willen hun dingen doen. Ja, en dat is, vind ik ook heel mooi, want ik wil naar jou toe gaan. Wat is jouw droom en hoe bereik jij wel die kinderen? Nee, mijn shop was niet bedacht speciaal voor de doelgroep kinderen. Ik had gewoon bedacht omdat het, ik vond het leuk. En toevallig heb ik kinderen aangetrokken. En dan denk ik, oké, okay, I like it, so they like me. Want dat is zo leuk. Van dat bijvoorbeeld jij vindt die schilderij leuk. En zoveel andere mensen vinden die schilderij leuk. Van, en dat is zo jezelf. Terwijl als je iets schildert voor iemand anders, komt het niet echt uit je hart. Maar je doet het wel voor hun. Maar hoe mooi is het dat ik het precies hetzelfde ding doe. Wat hun leuk vinden en waardoor ik nog het publiek aantrek. En wat dan dus mijn toekomstplan is. Dus is niet om de beste te zijn. Ik hoef niet de beste te zijn. Wat ik wil zijn is een voorbeeld. Ik wil een voorbeeld zijn. Ik ga een voorbeeld geven van papa. Zijn vader was geluidsman. Die heeft een stempel achtergelaten, waardoor die broer het kon aantrekken. De oudste broer, Dinis Malu. Die heeft zijn stempel achtergelaten in organisatie. Nog steeds is hij bezig. Maar ja, generaties gaan verder. Vervolgens was Manoj Malu er voor het geluid. Die is heel technisch, met problemen oplossen in het geluid zelf. Dus zo heeft papa dat meegekregen. Nu is papa er. Hij heeft in het geluid veel weten te bereiken. Zijn stempel geplaatst. Hij hoeft niet de beste te zijn. Hij is een voorbeeld waar mensen naartoe kijken. Na papa is Nerin gekomen van het geluid. Dus weer een andere, nog jonger dan hem. Die is nog niet in beeld. Hij is het grootste MSS-geluid in Suriname. En ook een stempel, nog steeds. 26 jaar, hij is nog bezig met ontwikkelen. Dezelfde niveau als mij, bezig met ontwikkelen. Die komt na Nerin, een zoon gekregen. Wie weet wordt hij wel de next generation in het geluid. En zo wil ik
Ik hoef niet te concurreren met iedereen. Concurrentie is altijd gezond. Gewoon gezond houdt jezelf op scherp. Maar de beste hoef ik niet te zijn. Kan ik nooit zijn. Maar ik wil wel een voorbeeld zijn. Een voorbeeld waar naar mensen kijken. Dat is wat ik wil. Net als hoe Black voor mij een voorbeeld is geweest. Hij hoeft niet de beste te zijn. Er zijn miljoenen mensen op de wereld. Maar hij is een voorbeeld geweest. Hij is een stempel kunnen achterlaten voor heel veel mensen. Mm-hmm. Voor heel veel jongeren die ook met mij praten. Van waar is Black? Waar is Black? Waar is Black? En zij doen en laten. Karakter, dat maakt de mens. Ik heb zoveel mensen die zo goed zijn, maar karakter breekt hun. Nee, zoveel mensen die wat minder zijn, maar karakter is zo tof. Zo tof dat je automatisch van die persoon gaat houden. En wat ik zeg, muziek is voor altijd, maar karakter maakt je gewoon. En het breekt je ook. Mm-hmm. En dat is zo sterk van Black. Ik heb altijd opgekeken naar Black. Ik ben gewoon eigenlijk mini-fan geweest van hem. Ja. Dus nog steeds echt een wonder dat ik naast hem sta. Soms geloof ik het niet hoor. Als hij zijn show geeft, sta ik hier. Dus je leeft eigenlijk al je droom. Dat is ik leef mijn droom. En dat is eigenlijk wat je nu aan het vertellen. Want je zegt eigenlijk, je hebt zo mooie voorbeelden. En de persoon waar je altijd naar hebt opgekeken, het zit nu letterlijk rechts van je. Waar ik naar benieuwd ben, want dat heb ik nog niet gevraagd, want je hebt ook 3 zussen. Ja. Hoe zit het met de moeders en zussen in dit verhaal? Moeder is een goede danser. Heel goed. Kijk, ik dans wel. Jullie hebben gezien in de clipjes. Ik dans wel. Ik gooi die hilau. Ik ga helemaal los op het podium. Maar ze noemen mij zeg maar de queen van dancing. Van de young generation. Als zij mijn moeder ooit eens gaan zien. Ik hoop, dat is ook wel een van mijn plannen. Dat als ze bij een van mijn shows is. Dat ik dan zeg. En hier is de vrouw waarvan ik het heb geleerd. En dan moet je haar zien losgaan. Is echt. Echt, wow. Echt, Beyoncé. Okay. Ik denk niet dat papa dat zo leuk gaat vinden. Wat wij volgende keer gaan organiseren. Van haar heb ik het gezien. Als die twee samen een show geven, like Jay-Z en Beyoncé, ze gaan helemaal in een element. Dus ik heb het van hun gezien, van mijn moeder gezien. Alle bewegingen die ik maak, heb ik van mijn moeder gezien. Oh, dus zij is, zeg maar, de danser. Soms denkt ze ook dat ze kan zingen. Heel goed, ik heb ook talent van mijn moeder. Mama, I love you. Ik zeg niks slechts over je. Maar de rest, mijn zus, we hebben 4 verschillende stijlen. Mijn zus is van de reggae. Ik ben van, eigenlijk Beyoncé, Rihanna, Shakira. Dan heb ik mijn andere zusje, die is alleen maar van de raps. En dan mijn jongste zusje, die is van de Afrikaanse muziek. Mijn jongste die kan zingen. De tweede die heeft niks te maken met niemand. Alleen Netflix en leren, studie. De oudste die leeft haar leven. En ik ben meer met mijn vader opgetrokken in muziek. Om het zo te zeggen. Ja. Dus, dat is wat mijn familie doet. Mijn moeder en mijn zusjes. Black, nu heb ik in het verleden ergens iets gehoord. Ja, dat je volgens mij ook iets in het Turks gezongen hebt. Dat klopt. Kun je ons daar een klein stukje van laten horen? En ook aan de kijkers thuis? Ik zal het proberen. Het is echt een tijdje geleden. Ik ben in de Schilderswijk opgegroeid. Hè? Dus dan krijg je dat soort dingen ook mee. De taal Turks. Çingenem, çingenem, karagüzlü çingenem, aşkınla tutuşu, yâldem çingenem, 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 karagüzlü çingenem, aşkınla tutuşu, yâldem çingenem. Dankjewel. Deze gaan we terugbrengen, was ik ook vergeten. Deze gaan we terughalen. Deze moeten we terughalen, ja. Zeker. Ik zei het net al, het is een talent. Die 2 dingen vergelijken met het Hindustaans gedeelte en het Engels gedeelte. Nou, dat was ontzettend prachtig. Maar nu willen we het alle twee horen. Kunnen jullie samen wat zingen voor ons? Ja, zeker weten. We gaan een liedje naar voorbrengen, wat we in december hebben gerokt op het podium en ook in maart. En dat is Hard Drive. So, let's do it. It's Mr. Black in combination with Lady Sanjana at Sarnami TV. Let's start. Me back it up like a hard drive. You turn up in and they said me now you not dive. Me back it up like a hard drive. You turn up in and they said me done. I am love for me hand pan the ground, chami body cock up. I am love for me body cock up. Hand pan the ground, chami body cock up. I am love for me body cock up. Hey girl, touch the ground then you back up, back up. Be long sick when you back up, back up. Wine and go down, then you back up, like a hard drive. Back up, back up. Wine go down, don't tell me no. No fun start when you with the dance go. Bend down, keep it down, see go. Keep it down low if your man get up. Then burn your back, pan your knee. Me brain a fly, me blame the energy. Me the like to me a favorite a tree. So any friend of you cannot be a friend of me. Bend your back, but the fuck, but the brock. I just laugh home, how you set on cock up. Full of talk, full of rock, can you stop? Now you come like that patrol. I'm love when me hand pan the ground, jammy body cock up. I'm love when me body cock up. Hand pan the ground, jammy body cock up.
I'm in love with my body, cook-up like a hard drive, so my bucket and store it, store it. Pretty fun back, yeah, I do it, so pour it. Mommy look good, me bounce from the rhythm and flow like a liquor where you pour it. I'm say me body look good like when you cross road for your bussin' on me belly, money, ass pull back, bend, watch your belly jaw, jump like a rough me out, dash I in a slow mo. When you see me cock it up, thick. Set I'll be fuck out the next team and learn after the alphabet. Body time me like what shit. Stop it like they want me back it up. You spin it in a Russian roulette. Alright. Dankjewel. We gaan nu nog heel veel, van jullie horen. Dat heb ik al gezien. Echt waar. Geweldig. Dank je. Ja, super geweldig. Vandaag even met jullie kennis mogen maken. In een kort uurtje. Maar wat een vibe, hè? Zeker. Wat een vibe. Nou, Lady Sanjina of High Black. En Prax, ik wil jullie heel hartelijk bedanken, ook namens mijn collega, toch? Ja, zeker weten. Dat wij jullie hebben mogen ontvangen hier in de studio. We hebben het gigantisch leuk gehad. We weten nu ook, en ook de kijkers thuis, van wie jullie eigenlijk zijn, waar jullie vandaan komen, wat jullie bezig heeft gehouden, wat jullie nu hebben bereikt en waar jullie naartoe willen gaan. Ja. Jullie ook bedankt, ja. Hartstikke bedankt. Ontzettend bedankt en zeker voor de warme welkom die jullie hebben getoond. Zeker. Lobby.